Voor DVS TV, de nieuwe trainer. En zijn naam is? Patrick Loenen. Patrick Loenen. Patrick, je hebt natuurlijk een behoorlijke geschiedenis als trainer. En misschien ook wel als speler. Zou je daar wat over willen vertellen? Ja, ik ben geboren in Utrecht. Daar heb ik ook mijn meeste wedstrijden gespeeld als speler. Begonnen bij de Vierenwijkers. Daar gingen alle spelletjes vanuit mijn wijk en leeftijd naartoe. Holland nog gezeten, Elikwijk. AC Nieuwland. Bij een trainer die hier denk ik wel bekend is. Rob Snijders. Die heb ik ooit bij de Vierenwijkers gehad als kind. Later ook nog een keer het was hij trainer van het eerste elftal. Toen heb ik hem een jaar meegemaakt. Vroeg hij of ik een keer mee wilde naar AC Nieuwland. Dat was volgens mij ergens in 2002-2003. Heb ik nog een jaar gevoetbald. Wel vroeg mijn kruisband gescheurd, mijn 21ste. Daarna nog twee keer geopereerd. En uiteindelijk ben ik een keer trainer geworden op, wat zal het zijn? Toen was ik 4,35. Leuk om te vermelden. Daar zag ik eigenlijk helemaal niks in, Piet. In trainen zijn. Nee. En waarom niet? Toen, op dat moment? Toen ik zelf spelers had, ja, en er was een bespreking of de trainer was aan het praten, zat ik allemaal een beetje om me heen aan het kijken. Ik laat me nog gewoon lekker voetballen. Laat me met rust. Dus ik had er nooit zoveel mee. Maar er kwam per toeval een vriend van mij was trainer van een jeugdteam. En die vroeg of ik hem een beetje wilde helpen. Dus dat deed ik. Vond ik ook nog wel leuk. Toen had ik het idee dat ik er ook nog wat aanleg voor had. Ja, toen, voordat je het weet, dan is het te laat. Virus. Virus, ja. Ja, oké. Okay. Hey, en toen ben je begonnen bij Argon, dacht ik. Nee, Zwaluwe Utrecht. Ja. En dat was die vriend van mij trainer. Daar heb ik anderhalf jaar gezeten. En toen hadden we een toernooi bij Argon. En dat viel waarschijnlijk op. Toen hebben ze gevraagd of ik daar trainer wilde worden in de jeugd. Heb ik zo'n 6 jaar gezeten in de jeugd. Daar ook al je papieren gehaald. En 4 jaar trainer van het eerste elftal. En die heb je aardig omhoog weten te krijgen, of niet? Ja, dat was een bijzondere periode. Toen ik in de jeugd trainer was, speelde de jeugd top van Nederland. En het eerste elftal hoofdklasse was toen het hoogste, zondag. Volgens mij net in die periode nog landskampioen geworden, tegen de Vogels. En toen ik trainer van de onder 19 was, toen de A-junioren, klapte de zondag. Sponsoren zoals Midred en nog een aantal, dat was klaar. Dus de zondag klapte. Dus ja, werd het zaterdagteam. Dat was op dat moment vlaggenschip. Werd het vlaggenschip. Dat speelde toen tweede klas. Met geen middelen meer. Spelers moesten contributie betalen. Nog geen trainingskleding. Het was helemaal klaar. En toen hebben ze gevraagd of ik het wilde doen. En toen werd het met jeugd gedaan. Ja, we promoveerden volgens mij in 3-4 jaar tijd naar de hoofdklasse. Ja. Zo, hartstikke mooi. En daarna Eemdijk, hè? Een jaartje. En vervolgens Sportlust natuurlijk. Ja, 1 jaar in Daar Dijk. Daar hebben we je hier meegemaakt. Ja, 1 jaar in Dijk. Ja. Toen werden we kampioen in 1 jaar. Daarna ging ik naar Sportlust. Daar heb ik 4 jaar gezeten. En dat is inclusief de coronajaren. En ook 2 promoties meegemaakt? Ja, eerste jaar. Kijk. Tweede jaar. Lekker. Met afgebroken, maar promoveerden wij. Ja. Nou, derde jaar was volgens mij 5 wedstrijden. Het was klaar. Ja. En vierde jaar was eigenlijk onze debuutjaar. Toen haalden we de na-competitie aan. Ja, durf jij jezelf succestrainer te noemen? Ik noem dan het een succestrainer. Dat moet jij doen, Piet. Ja, ik noem dat dan even succestrainer. Okay, en dat komt volgens mij omdat je echt een hele duidelijke visie hebt. Wat is jouw visie, Patrick? Ik denk als je dit aan alle trainers vraagt, dan komt er altijd zo'n clichéverhaal. Ik wil mooi en aantrekkelijk en aanvallend voetbal spelen. Maar uiteindelijk draait het allemaal om de punten, Piet. En ik denk dat je op een bepaalde manier met je groepen moet gaan. Dat ze een mega bereid hebben dat we allemaal hetzelfde doel nastreven. En daarna heb je natuurlijk structuur nodig en een manier over de manier van spelen. Maar ja, en dat willen we allemaal gepaard laten gaan dat het er ook nog mooi uitziet. Maar dat is bij mij wel altijd ondergeschikt aan, hoe heet dat, aan de punten. Ja, maar dat wil natuurlijk niet zeggen dat als je structureel niet goed voetbalt, win je ook geen prijzen. Dus het ene gaat wel samen met het andere. Maar het gaat uiteindelijk, Piet, om de punten. Ja, het gaat inderdaad om de punten. Wil ik een beetje de vergelijking, of nee, vergelijking is het eigenlijk niet. De kwaliteit aan spelers die je hebt, is dat conform wat jij wil bereiken? Dat denken we wel. Dus ik was natuurlijk november of zo, of december, kwamen we tot een overeenkomst. Ja. Nou, dan ben je natuurlijk nauw betrokken bij. Het jaar erop. Je kan natuurlijk veel zien van het vorige seizoen. En op het moment hebben de TC is altijd leidend in het samenstellen van de selectie. Maar we hebben dat wel echt samen gedaan. En daar prijs ik ze ook voor. Want ik denk dat die verstandhouding was echt top. Tot de dag van vandaag. Ja. Vraag me niet hoe het morgen is. Maar tot de dag van vandaag. En daar heb ik alle vertrouwen in. Dus ja,
Daar hebben we er alles aan gedaan om zo'n goed mogelijke selectie samen te stellen. Ja. Het zou raar zijn als ik nu zou zeggen dat ik denk dat het niet mogelijk zou moeten zijn. Want ja, dat is wel de reden waarom ik voor naar Ermelo ben gekomen. Niet om hier 4 jaar te zitten en wat heb ik het leuk gehad. Uiteindelijk stap je 4 keer in de week in de auto. Moet wel iets opleveren. Je wilt de eerste periode winnen, je wilt de tweede periode winnen en je wilt de derde periode winnen. Dan word je vanzelf kampioen, toch? Of niet, Patrick? Je vraagt me nu wat ik wil. Ja. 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 Ja, wat je wil. Hey, ja, maar dat is natuurlijk niet realistisch. Ja, nee. Wat mij opviel, de mm-hmm. eerste wedstrijden, ja. was de intensiteit waarmee je de spelers het veld in bracht, zeg maar. En dat vond ik mooi om te zien. Die intensiteit, die miste ik afgelopen zaterdag een beetje tegen Dovo. Vond jij dat ook? Nee. Zijn we het al niet eens, Piet. Okay. Maar ik snap wel waarom je dat zegt. Nee, prima. Nee. Nee, ik begrijp wel waarom je dat zegt. Dat oogt zo. Kijk, wat de intensiteit zie je vooral terug als we de bal niet hebben. Dan verdedigen we goed, zetten we goed druk. Was ook tegen Dovo zo. Want Dovo is niet gevaarlijk geworden als zij de opbouw hadden. Wat je wel bij ons zag, ten opzichte van de vorige wedstrijden, is dat we heel veel balverlies leden op momenten dat het niet kan. En als dat op een plek is waar je hem niet verwacht, krijg je er ook geen druk op. En dan ziet het eigenlijk heel lelijk uit en dat je overal te laat bent. Maar dat heeft wel te maken met dat het aan de bal, vond ik het wel heel flegmatiek. En eigenlijk gewoon, hoe moet ik het zeggen? Ik vond het gewoon niet kunnen. En dan ziet het er zo uit. Maar dan lijkt het heel snel te liggen aan de bereidheid of de intensiteit. Dat is het niet. Maar het een staat niet los van het ander. Want ik denk dat de jongens echt, deze groep wil wel. En die heeft een hoge bereidheid. Maar ja, als jij gewoon iedere keer heel vroeg de bal verliest, dan ziet het er natuurlijk heel anders uit dan als je dat niet doet. Tweede doelpunt van Dovo was daar een enorm voorbeeld van, hè? Ja, maar wel meer momenten waar geen goal uitkomt. En dat had ook zo kunnen zijn. Dus er waren veel te veel momenten. We hebben zometeen de beelden pakken we erbij. En die gaan we ook laten zien. Kijk, als je dat in de derde divisie structureel doet, dan vlieg je eruit. Ja. Heb jij een verwachtingspatroon? Of ben je daar was van? Ja, ik verwacht dat we met deze groep, als het gaat zoals de afgelopen weken, en dat is natuurlijk altijd nog steeds voorbereiding, hè, er moeten keuzes gemaakt worden, maar ja. Dat is ook zoals het is. Dan verwacht ik, als wij dicht bij elkaar blijven, dat wij een heel mooi jaar kunnen hebben. Dat we heel veel wedstrijden er een wedstrijd van maken. Dat wij heel vervelend zijn om tegen te spelen straks. Maar of dat genoeg is uiteindelijk voor een prijs, dat weet je niet. Je bent afhankelijk van dingen, van tegenstanders, van blessures of wat dan ook. Maar het doel is duidelijk. Ik wil gewoon. De reden waarom ik naar Ermelo ben gekomen, is om mee te doen voor de bovenste plekken. Voor indirect of directe promotie. Of dat lukt. Ja, je kan wel zeggen de top 5 is eruit van vorig jaar, maar de Vogels is er voor terug. Normaal gesproken met de begroting van de Vogels, Vogels moet kampioen worden. Toch? Ja, in principe wel. Ja, ja. Ja. Ja nou, dat vind ik ook. Ja. Of het gebeurt, weet ik niet. Mooi. Eerste 5 wedstrijden, 13 punten. Teken je daarvoor? Nee. Dan, misschien hebben we wel 2 te weinig. Ja, dat zou zomaar of 3 te veel. Ja, of 3 te veel. Dus laten we er maar gewoon voor voetballen. Ja, is goed. Hartstikke mooi. Ik denk dat de gemiddelde DVS-TV-kijker een indrukje heeft van ja? je. Die voorlopig. Wat voor indruk denk je, Piet? Huh? Wat voor indruk denk je? Ja, resultaattrainer. Je bent en blijft natuurlijk afhankelijk van het resultaat. Maar of Piet, niet? Maar Piet, mag ik jou een vraag stellen? Ja, stel. Wat vind je van een trainer die niet een resultaattrainer is? Bestaan die? Ja, die bestaan wel. Wat vind je dan? Die hebben we er ook al een aantal gehad. Maar je voetbalt volgens mij altijd echt mooi voetbal. Ja, ik vond jouw uitspraak van vorig seizoen tijdens het oefenen in Nijkerk. Toen verloren we met 3-0 van Spakenburg, wat jij toen onder hoede had. En toen speelde DVS echt zo nu en dan oogstrelend combinatievoetbal. Ja. Maar het resultaat was nihil. 0,0. Ja. Welke kant had jij willen zitten? 0-3. Ja, jouw kant. Ja, tuurlijk. Nou, toch? Goed. Ik denk, volgens mij draait voetbal daarom. Ja. En willen we allemaal met mooi voetbal, Piet. Mooi. Maar het gaat niet altijd samen. Welke blijft er dan over? Voor mij is het niet zo moeilijk. Nee. Maar het kan zomaar zijn dat we hier op de tribune, of dat ik in de businessclub kom, dat we gewonnen hebben en dat sommigen met zo'n gezicht zijn. Of ja. Dat kan. Ja. Ja, maar ja, dat is niet. Maar ik vind. Vind ik vervelend, want ik zou het ook liefst iets anders voorschoten. Heel belangrijk. Ja? Winst. Ja. Oké, okay, goed. Hey, de foto. Die heb ik al sessie gehad, komt eraan. Nee, maar met het hele, met het geheel, toch? Oh ja, ja, ja. Daar moeten we nog even. Ja, daar moet jij ook op. Yes? Ja. Oké, okay, bedankt.
voor dit interview.